Het RTLZ beursspel wordt mede mogelijk gemaakt door ING Sprinters. Hoe belangrijk is dividend voor beleggers? Om die vraag te beantwoorden, leg ik eerst even uit wat dividend is. Dividend is een uitkering van de winst, of een deel van de winst, aan de aandeelhouders. Beursgenoteerde bedrijven mogen zelf bepalen of ze dividend uitkeren en hoeveel dat dan is. Als je aandelen van een dividendbedrijf hebt, ontvang je deze uitkering vanzelf op je rekening. Dividend wordt vaak uitgekeerd door bedrijven die al langer bestaan. Jonge bedrijven kiezen er meestal voor om het geld in de groei van het bedrijf te investeren. Beleggen in dividendaandelen is vooral belangrijk als je het contante geld wilt opnemen om van te leven. Of als je in bedrijven wilt beleggen die al wat langer bestaan en een wat stabielere koers hebben. Wil je meer risico lopen en juist meeliften op de snel stijgende en dalende koersen van groeibedrijven, dan kom je vaak terecht bij bedrijven zonder dividend. Hoe belangrijk dividend voor jou is, bepaal je dus helemaal zelf. Het RTLZ beursspel wordt mede mogelijk gemaakt door ING Sprinters.